Van koeien? Koeien. Wat ben je aan het doen? Maar toch niet. Probeer je een visje te vangen? Je probeert je een visje te vangen? Ja. Ja. Of je hebt er al in je? Nou, ik ga ook krijgen je vangen. En dat een beetje sla je wel dan maar er een snoekbeer op vangen worden. Een snoekbeest, maar dit hengeltje. Nee, bliksemkater. Nee, dan ging maar een boot het dippe god op. Het is een keer waar om hier te zitten, dat ik 4 te koren. Ja. Maar je zit er al. Ja, je bad wel eens wat. En heb je daarnaast ook nog andere hobby's? Nou, dat wie vroeger ijsziekje, maar ja, dat is gebeurd. Hè. Even koosje vieren mezelf. Vakantie vieren? Ja. Nee, we gaan in de maart dit. Ja. Richting Turkije. Turkije? Ja. Wat met jou in Turkije? Nou, dat is prachtig waar. Hè. Gezellig, hè? Gezellig, ja? Ja. Maar ik graag heen hier. All in. All in? Ja, Wat Nee. zit er alweer bij in dan? alles. Alles. Ja, alles. Er gaan een hele grote Nederlanders in. Ja? Vliegtuigen vol, ja. Maar daar tref je dus ook wel wat gezellige meisjes. Jawel, zelfs burgers. Zelfs burgers. Ja. Ja. En hoe lang ga je daar dan heen? Nou, per week. Per week. Ja. Dus in de maart dan ga je die kant weer uit. Ja, zeker wel. Ja, daar gaan vliegtuigen vol in. Van al heel de dat is zo makkelijk, hè? Tegen mijn huis. En dan all in dus. Ja. Dan hoef je helemaal niks te regelen. Nee. We kunnen alles op helemaal willen. Zeg volle viskie dat je willen. Ja. En lekker eten daar. Ja? Ja. En dan hoef je het zelf ook net te mooi zien. Nee, dat moet even van de kleermaker. En het houdt erom in. Nee,